Wij zijn gisteravond om 7:30 uit Burgum vertrokken richting Wageningen, waar wij om 12 uur 's nachts het bevrijdingsvuur meegenomen hebben naar Burgum en deze in estafettevorm al hardlopend weer naar Burgum gebracht hebben. We zijn hier vandaag om 3:30 vanmiddag aangekomen bij de pleats, hartelijk ontvangen door de lokale burgemeester, waarna wij het bevrijdingsvuur ontstoken hebben. Het vuur wat betekent vrijheid. En die vrijheid hebben wij meegenomen vanuit Wageningen hier naar Burgum. En die vrijheid is niet alleen van ons, met onze club naar Burgum, maar door het hele land verspreid vanuit Wageningen. Waar in 1945 de capitulatie getekend is. Het begin van de vrijheid. De vrijheid die we nu nog steeds, heden dagen, mogen genieten. Een vrijheid die zeer kostbaar is. En juist daarin zit de echte betekenis van deze tocht. Het vuur dat we hebben opgehaald is meer dan een vlam.